Die voordelen van concurrentie zullen zeggen, nou dat is allemaal mooi, maar waarom heb je nou regels nodig? Als concurrentie, eerlijke concurrentie, allemaal voordelen heeft, dan is het ook logisch om ervan uit te gaan dat het beperken van die concurrentie schadelijk is. Het beperken van concurrentie en de schadelijkheid daarvan, die beoogt de medingsverordening te voorkomen. In de aanloop naar de medingsverordening is onderzoek gedaan op Aruba in een aantal sectoren, onder andere de financiële sector, de levensmiddelensector en de zeetransport voor containers. En uit al die onderzoeken blijkt dat concurrentie best een tandje hoger kan op Aruba. Nogmaals, daar is de medingsverordening voor bedoeld. Vragen die ook wel gesteld werden, onder andere bij de implementatie op Curaçao was, ja, maar wij zijn een eilandeconomie, dat werkt allemaal heel anders. En we zijn een kleine economie, dit is misschien meer iets voor grote economieën. Nou, laat ik u gelijk vertellen dat dat niet waar is. Kleine economieën en eilandeconomieën kunnen relatief meer profiteren van eerlijke concurrentie dan de grote economieën zoals in de Verenigde Staten, zoals in Europa enzovoorts. En waarom is dat? Kleine economie kennen de ondernemingen elkaar allemaal heel goed. Dus het is heel gemakkelijk om afspraken te maken, soms met een knipoog. Ja jongens, volgende week gaan we de prijs met 10% verhogen en we weten wat we moeten doen. Hè? Dus bij een klein aantal spelers is het heel makkelijk om het marktgedrag te coördineren, zoals wij dat zeggen. En in kleine economieën is er altijd meer kans op bedrijven met een economische machtspositie. Er is in een kleine economie geen ruimte voor 2, 3, 4 zeehavens. Maar eentje. En als je een economische machtspositie hebt, ik ga er straks op in, dan is het ook makkelijker, als er meer van zijn, om daar misbruik van te maken. En ook dat mag niet meer onder de nieuwe medingsverordening. En tenslotte, eerlijke spelregels voor eerlijke concurrentie betekent ook dat buitenlandse toetreders gedwongen worden tot fair competition. Zij kunnen de Arubaanse markt niet zomaar naar hun hand zetten. Nee, zij moeten zich aan dezelfde spelregels houden en zij staan straks onder dezelfde controles. Mooi verhaal zult u zeggen, maar wat doet de rest van de wereld? Nou, dit plaatje laat zien, dat is en dat groene gedeelte, dat zijn de delen van de wereld en de landen waarin allemaal alle medingswetgeving is ingevoerd. En u ziet dat is het grootste deel van de wereld. 125 landen en meer hebben inmiddels een systeem wat erg goed vergelijkbaar is met wat er nu op Aruba gaat gebeuren. Dus wat dat betreft sluit Aruba zich aan bij de rest van de wereld en de positie van Aruba op dat punt bij de rest van de wereld zal alleen maar versterkt worden. Het aanzien wordt beter. Dat heeft zich inmiddels bewezen, ik zei het al even, in landen met kleine economieën. Ik heb er een paar voorbeelden van gegeven, Curaçao, Barbados, Jamaica enzovoorts. En ook de grote economieën, Europa, de VS, China, Australië. Allemaal hebben ze de keuze voor een medingsverordening of een medingswetgeving gemaakt met onafhankelijk toezicht om te bereiken dat die economische voordelen daadwerkelijk geëffectueerd kunnen worden. Aruba gaat dat nu al krijgen. Nogmaals, dat is heel goed nieuws. Nou zult u zich afvragen, de nieuwe regels, zoom daar dan eens wat meer op in. Voor wie gelden dat dan? Die gelden voor alle ondernemingen op de Arubaanse markt. Zowel lokale ondernemingen als buitenlandse ondernemingen die hier zitten. Dus KLM en TUI, die zullen zich ook moeten gaan houden aan de lokale spelregels voor fair competition, om het zo maar te zeggen.